Goedenavond. Wat fijn dat jullie er allemaal zijn en wat fijn dat jullie in zulke grote getalen zijn gekomen. Wat fijn dat jullie zijn ingegaan op de uitnodiging die ik pas afgelopen donderdag geloof ik heb verstuurd. En afgelopen zondag stond het op Facebook en daarna was het helemaal uitverkocht. Er kon niemand meer bij en voor iedereen die geen plaatje heeft weten te bemachtigen, sorry. Ik ben zo blij dat jullie er zijn omdat het laat zien dat ik blijkbaar niet de enige was die smacht naar een ander geluid. Naar een moment om het debat te kantelen. Sommigen van jullie weten het misschien, maar een paar weken geleden ben ik opnieuw vader geworden. Van een prachtige zoon. Dankjewel. En zoals het de echte GroenLinks betaamt, had ik natuurlijk vaderschapsverlof. Bij de eerste was dat helemaal niet het geval. Maar ik had een paar heerlijke weken met die kleintjes. En toen ik weer moest beginnen, kon ik toch niet de gedachte onderdrukken, is het het waard? Is het waard dat je politicus bent en zoveel van huis? Is het waard dat je eigenlijk zo weinig tijd doorbrengt met de mensen die je het meest lief hebt, of wie je het meeste houdt? Uiteindelijk is het antwoord op die vraag, ja, dat is het waard en het is harder nodig dan ook. Ik heb vaak met jullie gesproken over hoe we het klimaatprobleem moeten tackelen, hoe we ervoor moeten zorgen dat we het economisme bestrijden, ongelijkheid verkleinen. Maar vanavond gaat het over misschien wel de grootste uitdaging van de komende tijd. Hoe gaan we om met al die vluchtelingen? En de belangrijkste vraag, hoe houden we onze menselijkheid in Nederland overeind? Want het debat is gekanteld. Politici, collega's die dicht bij me staan, gaan plotseling goochelen met cijfers. Een minister van Financiën die het heeft over de bedreiging van onze welvaartsstaat. En de premier die zegt, we moeten naar de instroom van nul vluchtelingen toe. Het debat is gekanteld, maar hoe anders was dat een half jaar geleden? Weten jullie het nog? Een blauw broekje. Een rood shirt. Donkere haartjes. Liggend op zijn buikje op het strand van Turkije. Verzopen op de Middellandse Zee. Ik hoef zijn naam niet eens te noemen. We weten allemaal over wie ik het heb. Maar een half jaar later gaat het niet meer over hem. Of over zijn sores of de sores van zijn vriendjes. Het gaat over ons. Het is alsof we aan de vluchtelingen zeggen, ja, sorry, jullie hebben problemen. Maar kijk eens even hoe moeilijk het voor ons is. Dat we jullie moeten opvangen. Het enige geluid wat we nog lijken te horen vanuit Den Haag is minder, minder, minder vluchtelingen. En dat gaan wij doorbreken, te beginnen vanavond. Want dat is niet het Nederland waar wij voor staan. Het is namelijk niet alleen onterecht. Het is bovenal onrealistisch. Kijk om je heen. Hoef het journaal maar aan te zetten, dit weekend nog. Al die mensen die de afgelopen jaren de moed hebben gehad om nog in Aleppo te blijven wonen, of in de omgeving, die vluchten nu weg. Op de vlucht voor de bommen van Poetin. Ze staan te kloppen voor de poorten van Turkije. De oorlog in Syrië is alleen maar erger geworden. En Libanon, een land dat 1 miljoen vluchtelingen opvangt. Op 4 miljoen inwoners. Is het afgelopen jaren niet veiliger op geworden? Het is er onveiliger geworden. En minder stabiel. En Turkije, een land dat 2,5 miljoen vluchtelingen opvangt. Er dreigt een burgeroorlog in het Zuidoosten. En dan zeg ik tegen onze premier, tegen Mark Rutte. Hoe kun je beloven dat er minder vluchtelingen komen? Hoe kan je de suggestie wekken dat er minder mensen gaan komen. Dat kan en dat mag je niet beloven. Dat vergroot de problemen. Het vergroot de chaos. Vorig jaar zijn we overvallen door die vele vluchtelingen die naar Nederland kwamen en hoe we dat moesten opvangen. En in Europa bouwen we muren en hekken, omdat we werkelijk denken dat het vluchtelingen tegenhoudt. Wat mijn oma zou zeggen is, we hebben Castellan nodig, een beetje inlevingsvermogen. En wat ik nu ga noemen is misschien een raar voorbeeld. Mijn zoontje, mijn oudste, is 1 jaar of 2. En als je 2 bent, ga je niet meer in een buggy als er boodschappen gedaan moeten worden, want dat is voor baby's. Maar het tafereel is ongeveer iedere keer hetzelfde. Als ik terugkom van de appie, dan loop ik met een boodschappentas hier en mijn zoon daar. En vaak ook zijn loopfietsje wat mee moest onder mijn andere arm. En na 500 meter kom ik thuis en ben ik kapot. En als ik dan 's avonds laat de televisie aanzet en het journaal kijkt en je ziet de beelden van de mensen die over de Balkan lopen, kind op de arm, een tas niet met boodschappen, maar met hun hele leven. Dan moet je je even inleven. Wat is het verschil tussen hem en tussen mij? Wat is het verschil tussen die vader en deze vader? Uiteindelijk is het alleen de plek waar je bent geboren. Het moment waar je leeft. En als we daarin slagen, als we snappen dat vluchtelingen niet hier naartoe komen omdat ze folders van D-reis hebben bekeken, omdat het zo leuk is in Zuid-Duitsland of in Nederland. En als we snappen dat mensen hier niet naartoe komen omdat het hier fantastisch is, maar omdat ze vluchten
omdat ze bescherming nodig hebben, ga je andere keuzes maken. Get real. Wees realistisch. Laten we ervan uitgaan dat er komend jaar net zoveel vluchtelingen gaan komen als afgelopen jaar. Dan kunnen we aan oplossingen denken. Dan gaan we andere keuzes maken. Dan gaan we investeren in de regio. En nu zie ik sommigen van jullie denken, maar dat was toch een verhaal wat al heel lang wordt verteld door Jan en Alleman. We moeten zorgen dat de mensen in de regio worden opgevangen. Vorig jaar, 2015, is slechts 40% van het benodigde geld opgebracht om ervoor te zorgen dat de opvangkampen in goede conditie waren. Veel mensen vluchten niet eens direct uit de ellende weg, direct uit de oorlog, maar hebben jarenlang in de regio opgevangen gezeten. Maar als je jarenlang in een kamp zit, waar je als vrouw moet vrezen om verkracht te worden, waar kinderen geen onderwijs kunnen krijgen, waar je niet kan werken, waar de huisvesting slecht is, waar je honger hebt, na jaren van uitzichtloosheid, dan is er maar één weg vooruit en dat is richting Europa. Dus als we er niet in slagen om daar echt een betere situatie te creëren, waar veel geld voor nodig is, dan blijven mensen komen. Maar niet alles is op te lossen met geld. Veel belangrijker nog, en dat is de kern van wat ik vanavond zal betogen. We moeten mensen veilige routes bieden om naar Europa te komen. Het is cynisch. Het is cynisch dat we zeggen, als je eenmaal de Middellandse Zee hebt kunnen oversteken, als je honderden kilometers te voet hebt kunnen afleggen, dan ben je welkom. Als je dat weet te overleven. Veilige routes zijn nodig. We moeten het mensen namelijk niet moeilijker maken, die vluchten omdat ze bescherming nodig hebben, maar makkelijker. En als jullie denken, wat heeft die gast gerookt dit weekend dat hij dit heeft bedacht? Het is niet van mij. Het is helemaal niet uniek. Alle internationale hulporganisaties roepen hierom. De UNHCR vraagt erom. Amnesty International, Human Rights Watch, deskundigen. Iedereen die verstand heeft van deze problematiek roept het al jaren. Maar uiteindelijk is er nog geen politicus geweest die het zo hard heeft durven zeggen. Want allemaal zijn we bang uiteindelijk voor de kritiek die je hierop kan krijgen. Voor de peilingen. Maar ik was geraakt door Amnesty International, een paar weken geleden. En de advertentie die in alle kranten stond. Vrij vertaald stond daarin. Leiders van Europa, het zijn niet de opiniepeilingen waar je voor moet vrezen. Het zijn de geschiedenisboeken. En zo is het. En dan praktisch. Hoe werkt het? Als je het hebt over hervestiging. Wat mij betreft gaat de UNHCR, de Vluchtelingenorganisatie van de Verenigde Naties, identificeren, registreren en selecteren. In Turkije, in Libanon en Jordanië. We beginnen daar met de meest kwetsbare mensen. Ouderen, jonge kinderen, gehandicapten, vrouwen die worden bedreigd, homo's, minderheidsgroepen die niet kunnen geloven wat ze willen geloven. We zorgen ervoor dat we deze mensen niet in bootjes te duwen en dwingen gebruik te maken van mensensmokkelaars. We laten ze hier naartoe komen. Dat is niet van vandaag op morgen geregeld. We moeten zorgen dat de capaciteit van deze organisatie de komende tijd snel gaat groeien om dat mogelijk te maken. Maar ik denk dat het kan. En weet je, er is al zo'n programma van de UNHCR. Ook dat is niet nieuw. En ze vragen aan de wereld, dus ook aan Europa, om 460.000 mensen op te nemen in onze samenlevingen. Weet u wat Europa doet? 11.000. Laat dat getal eens op je inwerken. Laat dat eens voor je gaan leven. 11.000 mensen die we de kans geven om veilig naar Europa te komen. Tegenover die miljoen mensen die we in de handen van mensensmokkelaars hebben geduwd vorig jaar. We moeten die balans omdraaien. We moeten ervoor zorgen dat mensen op een veilige manier naar Europa kunnen komen. Dat we ze niet dwingen om een gammel bootje te nemen. En weet ik zeker dat dat gaat werken? Nee. Ik heb de geschiedenis waar je naar kan kijken. We hebben gezien dat in de jaren 70, ik bedoel als we 3 jaar geleden hier bij elkaar hadden gezeten. En we hadden het gehad over bootvluchtelingen. Dan denk ik dat veel mensen aan Vietnam hadden gedacht. Daar heeft zo'n grootschalig programma gewerkt. Daar heeft het ertoe geleid dat er minder mensen verzopen. Maar ik denk ook dat het werkt omdat ik me probeer te verplaatsen wat ik zou doen. Als een jonge vader. Als ik zou weten dat ik de kans heb. Ik zit in een uitzichtloze situatie. En ik heb de kans om naar Europa te komen. En ik hoef geen gevaarlijke tocht met mijn kinderen te wagen. Dan wacht ik nog even. Het zal niet gemakkelijk worden. Niet om het daar te organiseren. En het zal niet gemakkelijk worden in Nederland. Regelmatig zullen er botsingen tussen culturen zijn. Veel vaker nog zullen er mafketels rondlopen, individuen die varkenskoppen ophangen bij een AZC. Of die vinden dat ze een homo op zijn bek moeten slaan, gewoon omdat het een homo is. Die mensen sporen we op, die vervolgen we, die straffen we heel hard, als individu, niet als groep.
Het zal moeilijk worden om alle nieuwkomers in Nederland te integreren. Een plekje te geven. De taal te leren. Te laten zien wat onze normen en waarden zijn. En ook de grenzen daarvan aan te geven. Het zal heel moeilijk worden om kleinschalige opvang te vinden. En voldoende. Dat zal soms tot spanningen leiden. In gemeenschappen. En het zal veel geld kosten. Maar dit is wat het is. Mooier dan dit kan ik het niet maken. Ik kan hier niet de hemel beloven als het daar nog een hel is. En het Nederland van minder, minder, minder is niet ons Nederland. Niet mijn Nederland. Het is niet het Nederland van tienduizenden vrijwilligers die dag in dag uit in de asielzoekerscentra werken. Het is niet het Nederland van al die mensen die kleding inzamelen en geld doneren. Het is niet het Nederland van een, zou ik zo willen zeggen, een zwijgende meerderheid die zich zorgen maakt. Maar die vindt dat wij de verantwoordelijkheid voor vluchtelingen op ons moeten nemen. Voor mensen die in nood verkeren. En ik ben ervan overtuigd dat wij als die zwijgende meerderheid zijn stem terugvindt, dat we de uitdaging aankunnen. En het zal moeilijk zijn. En we gaan twijfelen, ook ik. De komende dagen dat ik ervan baal dat ik zei, we moeten op een dinsdagavond in Utrecht in het theater staan om dit te vertellen. En op al die mensen, ook op momenten dat ook jullie twijfelen, dat jullie denken, waar zijn we aan begonnen? Kunnen we dit wel aan? En als het echt moeilijk wordt, denk dan heel even aan dat blauwe broekje en dat rode truitje. Want dat is onze motivatie. Ik ga graag met jullie in gesprek. Ik dank jullie wel.